Goeiedag jullie. Ja, dan kom ik hier helemaal op voor. Ik was vergeten hoe het was. Ja, ten eerste hartelijk gefeliciteerd met uw jubilaris en uw prinsen. Baan, proficiat, 1 keer in het jaar. De langste op dit moment toch? Of ja, de langste daar zitten, de langste. En toen proficiat. We zijn uiteraard in vuurkast. We komen hier niet als alle andere verenigingen zeggen wat zit voor werk is, want dat weten ze wel. Er komen ook geen politiek bruidje om stemmen te winnen, want dat interesseert ons ook niet. Maar we zijn niet verdicht natuurlijk. We hebben een cadeautje voor dich, maar we kennen dit dat helaas nog niet te hebben, want we hebben het zelf vernodig. Dus aanstaande vrijdagmiddag wordt ze rond 1:00 wordt ze opgehaald bij dit huis. En dan krijg je vanzelf al op dat moment te zien wat die cadeautje is. Ja, dus we kennen dit helaas nog niet zeker wat het is. We hebben dit wel een mooie hint gegeven op de kaart. Er zijn ook helaas niet met iedereen wat hij biedt aan een cadeautje. Maar in de kaart zit iedereen bij wat wil bijleggen aan dit cadeautje. Wil je nog wat zeggen? Nee, ja, ik denk dat we jullie alles gezegd hebben. Ze zeggen in ieder geval dat ze vrijdag, rond de noord 1 klaarsteeds, iemand kunt zich ophalen. Ja, door die goede aan, door die beste kleren aan. Ja, dan was ze het maar, ja. Ik kan nog wel beschrijven. Die geeft ze moeilijk, maar als ze meteen aan zullen, dan weet ik niet. Door die gangen schoen, de zwarte broek en de zwarte schoen aan, deze dat pak later aan. Dat zal de hele vet klaar hebben. Maar goed, er zijn de cryptische aanwijzingen in de kaart. Dan kunnen ze eigenlijk al weten wat ze heeft krijgen. Ja, denk kennen dat ik er toch geen reden aan, want het compleet raam is opgeschreven. Ja, die vriendin heeft het kaart geschreven. Hetzelfde vooral. Anders wordt niet te lezen. Ja, dankjewel dan. Ja, aangetrouwd hè. Aangetrouwd nog niet. Ja. Nee goed, we gaan afronden, want alle andere verenigingen hebben het al erg laat gemaakt. Dankjewel dat jullie mochten komen en gewoon vastlopen. Dankjewel voor de woordschot. Ik weet niet of de prinsen gaat wat zeggen over onze jubilaten. Ja, ik vind het sowieso super chic dat de derde vriendengroep van vandaag alweer voor die gekomen is. Nou ja, en ik hoop dat je nog even blijft en dadelijk ook geen minder de achterparty wil. Dankjewel. Nee, de leswoord. Sorry. In de stad, wer is allang dat hier weer gooien tot de prins in de stad, de prins in de stad. Het is al lang geleden dat de lieve prins terug had. De prinsenvertrukking waren feit, dat zegelde de hoes. De ganse schot die sneeuwbal en de schelen zich maar koes. De dienst die houden aangebeld, iedereen in de straat. En dan aan iedereen vertelt wie er dat het voelt. Maar wie er langs de buurman komt een hele tijd. En die er met die burger al hoort. De prins in de stad. De s'nachts wordt op de kast gehaald en de wordt geclasseerd. Welke prinsen waren en wie moest er gefeerd? Op welke stuk de beste wordt allerlei bepaald. Maar het beste wat die te komen met de ganse schot. De schot wordt verder nog van
helemaal niks, die slijpen nog niet af. Maar sorry is gevloed van die twee, een breedje